Goedendag, wij zijn Peter en Lieven. We hebben dit boek geschreven, Insecten, allerlei dingen die je kan doen met insecten ook. En juli is een bijzondere maand. Wat doen wij in juli? Dan zoeken wij mierenkoninginnen. Ja. Als de mensen klagen over vliegende mieren, dan ga ik buiten. Dan gaan we die vliegende mieren zoeken. Je hebt twee types vliegende mieren. Je hebt de mannetjes en de koninginnen. Ze vliegen naar boven, ze vliegen in de lucht. Daar paren ze, de mannetjes gaan dood. Maar de koninginnen komen dan terug op de grond, trekken hun eigen vleugels uit en zoeken dan een holletje om een nieuw kolonie te stichten. Als je snel genoeg bent en je kan die koninginnen verzamelen voor ze de grond inkruipen, dan kan je eigen kolonie opstarten. En Lieven heeft hier zijn eigen mierenkolonie in gang gezet. Als je weet hoe een mierenkoningin eruit ziet, dan zie je er elk jaar wel een paar. Absoluut. Het staat in het boek ook. Het ziet eruit als een hele dikke, een obese mier. Ongeveer een centimeter lang en toch wel een halve centimeter dik. Okay? Ja, toch wel. Het is echt een dikke mier. Die kruipt dan echt rond, die zoekt naar een soort gaatje. Als je dat ziet, neem die vast, stop die in zo'n proefbuisje. Die gaat daar een paar maanden zelfs alleen zitten. Heeft geen voedsel nodig, wel een beetje water. Staat beschreven in het boek hoe dat je die daar kan houden. Die begint dan aan haar eerste eitjes te leggen. Daar komen de eerste werksters uit. En vanaf dan kan je beginnen bijvoeren. Wat hebben we hier? Dit is de voederplaats. Dit is de drankplaats. En laat ons dan nu maar eens kijken naar het nest zelf. Hier zit mijn nestje. Voilà. Kijk eens aan. Koningin in het midden. Werksters daar rond. De eitjes liggen hier. Ja, ze worden nu wat zenuwachtig van het licht. Maar dus op 1 jaar tijd, kijk, voilà. En nog een paar jaar wachten en je hebt nieuwe koninginnen die je kunt kweken. Hè? En wanneer gaan daar dit jaar al vliegmieren uitkomen? Nee. Okay. Zo'n kolonie moet een bepaalde grootte hebben. Dus je moet een aantal werksters hebben voor leer dat ze nieuwe koninginnen maken. En dat hangt van elke soort af, hoeveel er dat zijn. Maar dat gaat toch een enkele tientallen duizenden dieren zijn eer dat je zover bent. Ja. Het is heel tof om te volgen, om te zien hoe dat de koningin die eerste werksters maakt, hoe dat die koningin verzorgen ook, hoe dat dat nest uitbreidt, in winterslaap gaat. Maar het is algemeen iets tof om te doen, insecten binnenhalen en zelf verder opkweken. Mag niet met alle insecten? Nee, je moet altijd opletten of ze niet beschermd zijn. Dus in het geval van de mieren, zeker niet met bosmieren gaan beginnen experimenteren, want dat is wettelijk verboden. Ik zou ook aanraden, als je dan toch mieren wil houden, om het op deze manier te doen en niet nesten beginnen uit te graven. Dat heeft ten eerste al een impact op de omgeving. En ten tweede loop je het risico dat je de koningin doodt vooraleer dat je ze vindt. En dan gaat het nest sowieso doodgaan. Allerlei tips om zelf doedingetjes te doen met insecten hier in de.